Een goedenavond, dames en heren. Welkom bij Leon en Theo. Wat is nou weer, Leon? Onze kleinste heeft ons betrapt, manneke. Met wat? Ja, maar wat paasde, Theo? We waren niet op macrameeën in de keuken, hè? Oei, dat was aan Francine nog eens goed gezind, Leon. Jongen, brand! Ik zweer het al, Theo, brand! Ze komt binnen, los de voordeur, ik zeg het direct aan haar kop. Ik heb moeten lopen om de pataten af te zetten. Dat meende niet, hè, Leon. Dat meen ik zeker, Theo. En we zijn daar goed bezig, op maar ineens vliegt die deur open. Wel een Timothy. Pa, roept die kleine, wat doe je gaan met ons moeder? Ik zeg, Timothy, god die veekaken. We zijn een broerke voor aan het maken. Goed gezegd, Leon, goed gezegd. Ik wil geen broerke, zegt die kleine. Maar hij was toch weg. En die Francine, die was onblusbaar. Brand! Ik na van onderen, Leon, roept ze. Brand! Ineens weer die deur open. Er is niks op tv, roept die kleine. En wat zit daarna weer met ons moeder aan het doen? Ja, dames en heren, leg dat maar eens uit, hè. Ik zeg, na zijn we een zusje voor aan het maken, Timothy. En ga baten, ga met al computer spelen. Ik wil geen zusje, zegt die kleine. Maar hij was toch weer weg. En wat deur doen, hè, man? Worden dan nog niet klaar? Belangen niet. Onblusbaar, Theo. Brand! Zegt ze tegen me. Ah, ik heb iets in een boekje gezien. Zet eens recht, dan draai ik me om en dan zoen. Zwanste gaan nou. Wanneer wat doet het vallen, Theo? Maar ineens weer die deur. Oh, en die kleine zag jullie zo zitten. Hoe heb je dat geëxpliqueerd? Hij was mijn vader, Theo. Krijg de computer niet aan en ik wil ook geen hondje. Zaten.